vandaag, dames en heren, als ik zeg boerenbroelof, wat denk je dan aan? Winter, februari, het is koud en dan moest boerenmoes met waar zitten om warm te blijven. Maar ja, vandaag is het 22 juni, het is hier 28 graden en wij gaan een klein beetje boerenbroelof vieren met het nieuwe gezelschap, de Heringerstraat. Vandaag gaan we boerenmoes sporten en even het nieuwe broedspaar en nog voorstellen. Ik wil jullie allemaal gaan welkom heten in ons Heringerstraat, zoals we dat bedacht hadden. Zo is het ook gelukt, aangekleed, zonneschijnt, heel veel mensen hebben ze hier, dus het is nog wel geslaagd. Dames en heren, we stonden bij de ceremoniemeester en boer Willem. Ceremoniemeester, de Heringerstraat is toch wel heel bijzonder. Het is de leukste straat van Venlo en hier wonen ontzettend veel verschillende mensen. Jawel, we hebben een hele grote diversiteit aan mensen. Allerlei pluimage, leeftieren, soorten, maten. We hebben echt ontzettend veel creatieve mensen. We hebben ondernemers in de straat. We hebben mensen die wat meer op de achtergrond zien. We hebben roddelaars die achter de gordijnen zitten te gluren. Maar we hebben ook gewoon de mensen die bij zich een putje sokker komen halen. En mensen die kunnen kletsen, zoals ik. Mensen die het geld binnenhalen. We hebben echt een hele diverse straat. En dan nou, het moment waar we allemaal op hebben gewacht. Het is tijd met rode wangen en het met een lach op zijn snoet. Wij hadden het van zijn langs als leven ooit in ons straat gedacht. Dames en heren, ons broederkom en broed, Klaas van Beek en Simone Haro. Goeiedag broedspaar, spannende dag vandaag. Wilt je je ook even voorstellen? Eerste broed. Hallo, mijn naam is Simone, van Sef, die van Schots en Schijf, Pieketellen van Jansen, van Riek Katholiek met zijn 9 blagen, van Jos van Janissen, gewij wel de visser bij Tante Jedda aan de Maas, en van Krien, onze pannenkletser, van Wilke Pielke, de Pienseleer, en van Betsy, ons schuurske op de hei. Is al lang opgeoefend? Eigenlijk niet. Nou, we gaan ook Klaas testen. Broedergom Klaas. Ja, en Klaas. Van Janine, Sintje, ook al genoemd, van de Meelbeemp. Van Wil, van de Hoerstalschool. Van Miel, de lintjesverzamelaar van het Gaasplein. En van Han, van het Hetje. Die van Schraar, de patenten van het patenten. En van Beppie, het orakel van de Boortoren. Ook een geweldig lange naam. Wie zich zet traditioneel zuur, dames en heren. Als ik aan de boerenbroelof denk, dan denk ik aan de Heringerstraat. Dat bedoel ik. En dat feest, dat is vandaag begonnen hier in de Heringerstraat, waar we het boerenmoos gaan boven. Nog een hele bijzondere mens hier. Boer Willem, dicht wat alles van en weer. Wat voor weer krijgen we de volgende week? Volgende week